Hey en welkom bij Laura's Legendes. Mijn naam is Laura en ik neem je mee op deze fascinerende reis door de verhalen die het Nederlandse landschap zo rijk en mysterieus maken. Van oude spookverhalen en spookachtige legendes tot mythes en mysteries. Vandaag gaan we naar de provincie Noord-Holland voor een verhaal over de Vliegende Hollander. Een vervloekt spookschip, gedoemd om eeuwig zeeën te bevaren, als straf voor de hoogmoed van zijn kapitein. In de diepe, donkere nacht, waar de zee ruw tegen de kust slaat en de wind huilt als een verloren ziel, stond een oude visser aan het dek van zijn schip. Het was een nacht zoals vele andere, met een hemel zo zwart als inkt en sterren die flikkerden als verre vuurtorens. Maar deze nacht was anders. Er hing een voelbare spanning in de lucht, een voorgevoel van iets onheilspellends. De visser, wiens gezicht getekend was door de zoutige zeewinden en de brandende zon, tuurde naar de horizon. Zijn oude, gerimpelde handen klemden zich vast aan het roer, terwijl zijn ogen zochten naar de gebruikelijke tekenen van de naderende storm. Maar in plaats daarvan zag hij iets anders. Iets dat zijn doorleefde hart deed overslaan. Ver in de verte, achter de sluier van de mist, ontwaarde hij een schim. Eerst leek het op een gewone schim van een schip. Maar al snel realiseerde hij zich dat dit geen gewoon schip was. Het leek te zweven boven de golven. Zijn zeilen zo wit dat ze bijna licht gaven in de duisternis. Een koude rilling liep over zijn rug. En een oud zeemansgezegde kwam in hem op. Wanneer je ze ziet, is het te laat. De visser wist dat hij het niet mis kon hebben. Dit was geen fabel of verhaal om kinderen bang mee te maken. Nee, dit was echt. Hij staarde naar het schip, wiens contouren steeds duidelijker werden. De zeilen leken gescheurd en verweerd, alsof ze al eeuwen tegen woeste winden hadden gevochten. En toch was er geen geluid. Geen geluid van brekende golven tegen de romp. Geen gekraak van het hout. Er was alleen maar doodse stilte. Zijn hart bonkte in zijn keel, terwijl hij naar het spookschip staarde. Hij kon zijn ogen niet afwenden, gevangen door zowel angst als door fascinatie. Plotseling leek het schip te verdwijnen. Het werd opgeslokt door de mist, alsof het nooit had bestaan. En de oude visser bleef achter, alleen op zijn schip. Zijn ademhaling nog altijd zwaar van de angst. De legende die hij altijd als een oud vrouwtjespraatje had beschouwd, was werkelijkheid geworden. Hij had de Vliegende Hollander gezien. Het schip dat gedoemd was om eeuwig de zeeën te bevaren en nooit in staat om een haven te bereiken. De legende van de Vliegende Hollander, geworteld in de 17e eeuw, is een van de meest iconische spookverhalen van de zee. Deze periode markeert het hoogtepunt van de Nederlandse zeevaart, een tijdperk van ontdekkingsreizen en maritieme macht. Centraal in deze legende staat het figuur van kapitein Hendrik van der Dekken, wiens naam onlosmakelijk verbonden is met de tragische zagen van zijn schip. De Vliegende Hollander wordt vaak beschreven als een spookschip gedoemd om eeuwig de zeeën te bevaren. Volgens de overlevering probeerde van der Dekken tijdens een bijzonder hevige storm de Kaap de Goede Hoop te ronden. Hij was berucht om zijn koppigheid en vastberadenheid, eigenschappen die hem die fatale nacht noodlottig werden. Toen de storm het schip teisterde, zou van der Dekken hebben gezworen dat hij de kaap zou passeren. Zelfs als dit zou betekenen dat hij tot in de eeuwigheid zou moeten varen. En deze roekeloze belofte en zijn weerstand tegen de goddelijke en natuurlijke orde zouden hebben geleid tot de vervloeking van hem en van zijn schip. Deze vloek betekende dat de Vliegende Hollander nooit meer een haven zou kunnen bereiken. Het schip en zijn bemanning waren gedoemd tot een eindeloos bestaan op open zee.
Een ontmoeting met de Vliegende Hollander in de open zee wordt beschouwd als een van de meest onheilspellende voortekenen in de maritieme folklore. Volgens overleveringen betekent het zien van dit spookschip een aankondiging van ongeluk. Een voorgevoel van naderende rampspoed. En dat geloof is diep geworteld in de zeemanscultuur en is door de eeuwen heen overgebracht in talloze verhalen en waarschuwingen. Wanneer zeelieden claimen de Vliegende Hollander te hebben gezien, beschrijven zij vaak een schip dat bijna bovennatuurlijk verschijnt. Vaak gehuld in dikke mist of tegen een achtergrond van onheilspellende wolken. Het schip lijkt als het ware te zweven boven het water, met verscheurde zeilen en een spookachtige gloed. Het is een visioen dat zowel fascinerend als angstaanjagend is. De bemanning van het schip wordt soms gezien als spookachtige figuren, veroordeeld tot een eeuwig bestaan van rusteloos varen. Voor zeelieden in vroegere tijden was de zee een rijk van onvoorspelbaarheid en van gevaar. Lange gevaarlijke reizen waren standaard en het zien van het spookschip werd gezien als een onmiskenbaar signaal dat de natuurlijke orde verstoord was en dat ze voorzichtig moesten zijn. Het representeert de diepe angst van de mens voor het onbekende en het oncontroleerbare. Een tijdloze herinnering aan de krachten die onze wereld sturen en de noodzaak om deze te respecteren. Interessant is hoe de legende door de jaren heen verschillende interpretaties heeft gekend. In sommige versies wordt Van der Dekke afgeschilderd als een roekeloze, bijna waanzinnige kapitein, bezeten door een onlesbare honger naar verovering en naar succes. Maar in andere versies wordt hij neergezet als een tragisch figuur en een slachtoffer van een wrede speling van het lot en onverbiddelijke natuurkrachten. De legende van de Vliegende Hollander is niet alleen een verhaal over een spookschip. Het is een verhaal dat de eeuwenoude strijd van de mensheid tegen de onvoorspelbare krachten van de natuur en het lot weerspiegelt. Het blijft een krachtige herinnering aan de gevaren en de onvoorspelbaarheid van de zee. En de noodzaak om de krachten die onze wereld regeren te respecteren en te vrezen. Een boeiend detail van de legende van de Vliegende Hollander betreft de wereldwijde waarnemingen van het schip. Die verder gaan dan de oorspronkelijke verbinding met de Kaap de Goede Hoop en Nederland. Ondanks zijn Nederlandse oorsprong en de specifieke associatie met de Kaap, worden er wereldwijd meldingen gemaakt van het zien van het spookschip, wat de legende een universeel en tijdloos karakter geeft. Deze waarnemingen voeden de mythe dat het schip niet gebonden is aan één specifieke plek, maar juist voor eeuwig rondwaalt over de wereldzeeën. Deze wereldwijde waarnemingen dragen bij aan de mystiek van de legende en versterken het idee van de Vliegende Hollander als een ongrijpbaar en eeuwig fenomeen. De Vliegende Hollander heeft een blijvende invloed op de hedendaagse cultuur. De legende vindt zijn weerklank in literatuur, zoals in The Rime of the Ancient Mariner van Samuel Taylor Coleridge en in de poëzie van J. Slauerhoff. De legende is ook tot leven gebracht in muziek en drama, met name door Richard Wagner's opera, Der Vliegende Holländer. Deze kunstvormen vangen de essentie van het verhaal en zijn symboliek. In de filmwereld zien we de invloed van de legende in verschillende adaptaties, waaronder de romantische film Pandora and the Flying Dutchman en de Pirates of the Caribbean filmreeks. Deze films tonen het spookschip in een avontuurlijke context, maar met knipogen naar het oorspronkelijke verhaal. En onze Nederlandse legende verschijnt zelfs in populaire cultuur, zoals in SpongeBob SquarePants. I'm the Flying Dutchman. En wat dacht je natuurlijk van de attractie in de Efteling? Deze moderne incarnaties van de Vliegende Hollander benadrukken de tijdloze aantrekkingskracht van de verhalen. Ze blijven een bron van fascinatie en inspiratie en weerspiegelen de eeuwige menselijke strijd tegen en fascinatie voor de onbekende krachten van de natuur. Dat was het verhaal van de Vliegende Hollander. Volgende week ontdekken we wat er in de provincie Overijssel is gebeurd. Abonneer je op dit kanaal om geen verhaal te missen. En laat in de comments hieronder even weten wat jouw gedachten zijn over deze legendes. Tot het volgende verhaal. Als je durft.